Nisje, get a had dan gen viach get wat a han haken ma ferst de vriesig. Feit die uur wie over zich geen laatje, kutje. Get a had ke ma ferst de vriesig in die hasje. Het over zich geen laatje in het tusje. Wel, had 3 kilogram in de gidsem, ak in je show, skuld je het mini nu a, schies in de hagres. Kerst. Kijk zo? Mission tasje. Kun je zo net? Oh. Ja, nog steeds ja. Wauw. Ga maar eens naar Grietje. Hij schiet ze nog heel. Ja, ik heb het al verklopt met. Oh. Als je Laat al je dag. toe Grietje ja. En dan heel is toch hè? Was me zo met sprishat. Die 5 klopt Bekah. Kun je niet meer. Bla bla. Oh.